Ja, ik ben wel aan het beginnen. Ik bijt ze mee af. Gerrit Dijkstra. Hij is de eerste paratleet die het meedocht onder Friesman. De zware triathlon trok Kaasterlaan. Ik ga een beetje in Göteborg en ik weer bij Triathlon Wommeltweek. En Seert Hofman weer daar. En ik zei ja, ik zeg zo, dan kijk ik aan bij de Friesman. Alleen nog ja, dat ken het omdat een Portugees leidt. En dan kijk ik op een tikje op de schouder. Gerrit, doe ik gewoon meidwaan, jongens. Daar zwaar ik wij voor dat je gewoon meidwaan kist. Dus Seert bedankt, hè. Door een ongemak met de fiets in 2004 kan hij zijn beide skonken net meer broeken. Ik ga 3 dwarslezers. 3, ja. Ik ga op C6 bezig huchten, ga ik hem incompleet. Op T4 ga ik hem incompleet en 11 ga ik hem compleet. In principe kies de kist nog een heel soort, want de kist dit van. Ja, ik ken heel soort. Ja, iedereen mijn handicap kent een soort van. En ik denk dat dat de belangrijkste reden is waarom ik de Friesman waan ga. Om schoon te laten, ik al een beperking, dat je alles waan kennen. In het begin weer we les om te zien van wat kan hij überhaupt. En we proberen eigenlijk met de dingen die hij wel kan, hem te trainen, zo fysiek mogelijk, zo sterk mogelijk te maken. En nou, ik zorg toch wel bij hem dat heel veel dingen uiteindelijk wel lukken. En met zijn beperkingen door gewoon het meest. En hij heeft het meeste eruit. Zwier, hè? Ja, heel zwier. Maar dat mag ik wel. Friesman wordt nog zwierder. Hoe sterk is hij? Beersterk. Uiteindelijk wil ik hem nog sterker zien te krijgen, want het is natuurlijk sky's the limit. Dus ja, we willen natuurlijk dat hij sterk mogelijk is. Maar het is net alleen nog dat. Ik wil dat hij wat kilo's kwijtrekt. Want hoe lichter iemand is, des te minder hoeft hij mee te zeulen en hoeft het ook minder kracht te kosten. Dat is helemaal niet mee, hè? Het grootste probleem is voor mij uit het waterwaai. Maar ik neem mijn fiets daar door. Nou, bij de klif maak ik de dik hoor. Nou, dan ga ik daar een kennis van mij die me helpt. Dat is Wout Zielstra. Daar heb ik nog wat van te horen. Dus die helpt mij daarmee. En ja, verder ik wil het gewoon bikkelen.